Je ziet dus vooral dat ze meer groente eten, meer fruit eten, iets beter ontbijten. Ze drinken meer water en wat minder suikerhoudende dranken. Wat we wel zien is dat er over het algemeen iets minder bewogen wordt nu tegenwoordig. In 2015 eet 61% van de band genoeg fruit. Dat is nu 21%. Maar er is ook zwaar. 3 jaar lang je 2/3 van de band rent of op de fiets naar squallen. Dat is dit hier maar liefst 10% minder. Het is deze stoere jongens in het Draster Slingerpark ook al opvallen dat een soort band met de auto op squallen komen. Als je heel ver weg woont bijvoorbeeld, dan kan je niet bijvoorbeeld met de step of zo, met de fiets. Maar ik vind het wel raar als je bijvoorbeeld helemaal niet ver weg woont en je gaat met de auto. Ik ben nu nog in de auto of op de fiets of op de scooter. Maar ik ga denk ik later op de step. Dus je wil liever op de step naar school dan met de auto? Ja. De jongens van het skatepark krijgen meer dan genoeg beweging. Maar ik ben ik bang dat net verjilt. Ik ken ook gewoon mensen die niet bij mij in de klas zitten en die ook gewoon altijd binnen zitten. Gewoon. Oh, en wat doen ze dan? Ja, gewoon een beetje gamen en zo. Nou, meisjes die zitten ook meer met tablets, telefoons. En wij sporten het er gewoon uit. De GGD zocht ik graag meer beweging in de band, maar zocht nog geen reden voor alarm.